Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Nicole Wieme. Vanavond heb ik een hele bijzondere gasten aan mijn tafel zitten. Zij is geen onbekende. Ze werkt in de dokterspraktijk in Sluis. Maar met wie heb ik hier vanavond het genoegen? Goedenavond. Ik ben Adinda. Ik ben doktersassistent in huisartsenpraktijk Sluis. Adinda, jouw passie voor jouw vak, dit is niet zomaar ontstaan. Je bent ooit begonnen. Hoe ben jij begonnen? Ik ben als jong meisje naar hier gekomen. Ik heb eerst in de horeca gewerkt en later pas eigenlijk bedacht of erachter gekomen wat ik wilde worden. En langzaam in de gezondheidszorg beland. Maar je hebt een heel traject afgelegd. Klopt, maar je hebt ja. heel veel verteld aan mij. En horeca en de gezondheidszorg is heel iets anders. Klopt. Maar je bent zeker geen onbekende in dit vak. Hoe ben jij gestart? Ik ben gestart in een uitvaartverzorgingsbedrijf. En dat was ontzettend leerzaam. Heel veel mensen uit de omgeving ook leren kennen. Maar je werkt toch echt met de mensen die hier wonen. Ik had altijd wel een beetje het gevoel, ik kom te laat. Ik kan mooi werk verrichten, want het is een prachtig beroep. Maar ik wil zoveel meer. Ik zou graag de mensen helpen. En zo ben ik eerst in de drogisterijwereld terechtgekomen. Echt als drogisteриjassistent opgeleid. Ik wilde graag voor drogist gaan, maar die mogelijkheid was daar op dat moment niet. En dan heb ik gekozen voor de apotheek. Ik heb lang als apothekersassistente gewerkt. Maar ja, op een bepaald moment ben je dat. En ik wilde graag nog verder. Je wou meer. Ik wilde meer. Je wou meer. Dus, en toen is eigenlijk deze passie ontstaan. Eigenlijk, maar hoe ben je daar gekomen? Want je komt niet zomaar in een dokterspraktijk. Nee, zelfs via de tandheelkunde eigenlijk. Eerst als tandartsassistente gewerkt. Zo doorgerold in de orthodonsiepraktijk heb ik heel veel mogen meelopen, leren. En dat liep op een bepaald moment af. Maar je vertelde mij, sorry dat ik even nou in de reden val, maar je vertelde ook dat je daarvoor ging reizen. Ja. Maar hoe moet ik dat zien? Reizen om een mooi gebit te zien? Ja, dat was eigenlijk heel mooi. Die orthodontiste die nam haar assistenten graag mee op de cursussen, waarbij alle nieuwste technieken aan bod kwamen. Maar dat werd op hele mooie locaties in de wereld gegeven. Dat is wel heel bijzonder, hè? Dat is heel bijzonder. Ja, dat is ook een heel uitzonderlijk iets om te mogen meemaken. En ja, dat grijp je met twee handen aan. Dat was natuurlijk een hele ervaring. En dat smaakt naar meer. Dus toen dat afliep, dan was ik nog niet klaar met studeren. Wilde ik toch weer verder. Dus niet terug. Heel even wel terug in de tandartspraktijk gewerkt. Maar dat was het dan niet. Ik wilde toch echt verder. En toen kwam ik bij de huisarts. En dokter Slok zei toen, in de gezondheidszorg worden zoveel mensen gezocht. Op de hap, in de praktijken. Ik dacht, dat is een mooi aanbod, maar ik kom dan eerst hier solliciteren. Ja, je hebt wel heel mooi gedaan. Ja, dus gelijk gestart ook. Gelijk de studie aangevraagd en open sollicitatie verstuurd. En gelukkig een plekje bemachtigd. En dan zit je inmiddels al 3 jaar. Klopt, in ja. de praktijk. Ja. En die studie heb je gevolgd via Ja. LOE. Wat is, want tandheelkunde had je via een andere opleiding? Apothekersassistent heb ik via NTI gedaan en orthodontie is allemaal via het eigen bedrijf van Cathy Goevers in Brugge was dat. Oké. Ja. Maar wat is het verschil tussen die 2 opleidingen? Want ja, goed, er is inmiddels ook heel veel veranderd in die opleiding als doktersassistenten. Je hebt me ontzettend veel verteld dat je ook al zelf handelingen mag verrichten. En dat denk ik ook wel een beetje dat de tijd niet direct meezit, doordat er een tekort is aan artsen. En dat er veel meer op jouw bordje komt of je collega's. Er zijn vele veranderingen natuurlijk de laatste tijd. En daar doet eigenlijk West-Zeeuws-Vlaanderen een hele mooie actie mee. Als eerste in Nederland starten zij ook een samenwerking, een koepel. Waarbij de huisartsenpraktijken vanuit heel West-Zeeuws-Vlaanderen de kans krijgen om samen te werken. Vroeger had je eenmansbedrijven, dan was het een eigen praktijk, vaak vroeger nog aan huis. Maar jonge artsen willen die last niet, die willen die verantwoordelijkheid niet. Die willen heel graag flexibel werken. En dan is dit een heel mooie zaak. Zij kunnen
vanuit de koepel eigenlijk veel flexibeler werken. Zijn het 3 dagen in de week, 4 dagen in de week en zijn ze vrij? Zijn ze echt vrij? Ja. En werk je dan ook samen met artsen van het oostelijk deel? Of hoe moet ik dat zien? Komen die dan ook naar hier? Ja, het zijn echt artsen die hier wonen en werken, of alleszins in de omgeving, die de reis dan van een uur makkelijk willen aanrijden en dan ook eigenlijk de flexibiliteit hebben om in IJsendijken te werken, maar ook in Sluis, ligt toch een stukje uit elkaar. Maar omdat dat dan een soort vrijheid geeft, zijn jonge artsen wel bereid om in deze toch vergrijsde omgeving te komen wonen en werken. Ja. Want dan hebben ze meer kans om vakantie te nemen, bijvoorbeeld. Maar voor het gezin te zorgen. Ook, ja. Maar daar gaat natuurlijk heel veel veranderen. Hè? Kan je daar een stukje over vertellen? Ja, op zich, er gaat veel veranderen, maar voor patiënten zelf is het dus de bedoeling om zo min mogelijk verandering te voelen. Dus de huisartsenpraktijken blijven waar ze nu zijn. De bekende gezichten van assistentes blijven aanwezig. En daar waar de artsen nu werkzaam zijn, zoals bijvoorbeeld in Sluis, zij geven zelf ook aan van... Ik blijf hier, dokter Surings blijft op donderdag. Dokter Slok gaat kijken of die na de sabbatical ook weer in Sluis aanwezig kan zijn. Dat ligt nog niet vast. Die vrijheid is een mogelijkheid. Ja. En dat is wel mooi. We hebben ook een nieuwe jonge arts erbij, dokter Weiland. 2 dagen vast in Sluis. Dat is wat we willen zien. Wij hopen nog een jonge arts in het team daarbij te kunnen krijgen. En zo denken de andere praktijken ook. Een arts die met pensioen gaat. Hoe mooi is het als je weet dat er opvolging is of iemand is die jou kan ontlasten of erbij komt. Dat is natuurlijk wel heel belangrijk, hè? Ja. Want het is allemaal heel klein en ons kent ons. En dan in één keer hoorde ik natuurlijk ook de onrust in de streek. En dat vind ik ook heel mooi dat jij hier aan tafel het komt uitleggen dat alles wel gewoon blijft. Ja. En dat dus de artsen, in IJsendijken zitten er ook artsen, toch? Ja. Dat dan de praktijken wel blijft bestaan. Ja. Maar jullie taken worden uitgebreid. Kan je daar iets van vertellen? In Sluis breiden we ze inderdaad uit. Hoe het in de andere praktijken op dit moment geregeld is of wat er op de mat ligt. Of misschien zijn er al assistentes die natuurlijk spreekuurondersteunend huisarts zijn. Dat is een mooie ondersteuning van de huisarts. Dat zijn toch een aantal ingangsklachten die een assistente zelfstandig kan behandelen, afhandelen. En bij je doktersassistenten mag je ook heel veel, maar dan moet de arts ook altijd aanwezig zijn. En als je opgeleid kan worden en toch een aantal ingangsklachten kan behandelen, ben je zowel als patiënt, maar ook als assistente echt voor elkaar. En kan je voorbeelden noemen van behandelingen? Ja, bijvoorbeeld iemand met een blaasontsteking komt nu aan de balie. De huisarts moet echt aanwezig zijn om die patiënt te kunnen zien. En ben je opgeleid tot ondersteunend van de huisarts, dan mag je dat spreekuur draaien. En kan je die persoon ook echt wel helpen aan een kuur of aan de behandeling. En dan, dat is een mooie aanvulling. Want nu moet je altijd wachten, ja, de arts is er nog niet. Je moet later terugkomen. Of bijvoorbeeld iemand die aan de balie komt, heeft toch een klein traumawond, een snijwond. En moet geplakt worden of gehecht worden. Dat mag een assistente niet zomaar doen. Maar bij je spreker ondersteunend huisarts. Dus mag je echt de huisarts helpen, kan je zelfstandig wel al heel wat. Dat is wel heel helpen. Ja, je ontneemt natuurlijk ook zeg maar handelingen. Ja. Wat dus eigenlijk de werkdruk van de artsen, dat je dat wegneemt. Ja, klopt. Dus dat is wel heel erg belangrijk. Nou, maar voor zoiets te doen, moet je ook naar school. Dat klopt ook, ja. En je bent echt, als ik zie, je bent zo veelzijdig. En wat ik gehoord heb, je hebt zoveel kennis in huis. Je bent niet zomaar een assistent. Ik neem aan, mensen zeggen, ja, maar dan moet ik naar die. Want die zit achter de balie. Maar als je nou ziet wat voor kennis dat jij in huis hebt. De assistenten zijn echt all around, echt overal inzetbaar. En dat ik ook zie hoe het veranderd is qua opleiding. Ik ben zelf ook doktersassistent geweest. Dus, en dat is toepasbaar op mijn vakgebied. Ja. En als ik dan hoorde van jou hoe het allemaal gaat en ging, er zit wel een hemelsbreed verschil in. Ja. En simpelweg, kan jij vertellen hoe jij leerde prikken?
Ja, op een sinaasappel. Dus, je leert het natuurlijk bij het LOE met een sponsje. En thuis kan je dan verder oefenen. Maar het is natuurlijk niet hetzelfde. Maar dat is niet direct op de persoon. Wel in je stage. En ik moet zeggen, ik weet niet bij de andere huisartspraktijken. Maar je mag wel heel snel bij het assistentenspreekuur aanwezig zijn. En dan onder begeleiding van je studiebegeleidster natuurlijk wel al starten. Dus dat is wel heel leuk. Ja, ja. Dus, maar je gaat straks natuurlijk ook het gezicht zijn in het ziekenhuis of op de hap. Om bepaalde handelingen, die je dus niet in de huisartspraktijk tegenkomt, daar te leren. Dat hoop ik wel. Dan mogen we meelopen met de huisartsen die ook op de happosten lopen. Hebben we de vraag al wel gesteld. En die zeggen allemaal graag, ja, ga maar mee. Dus dan mogen we een avond- of een nachtdienst toch in onze stageperiode meelopen. Een collega van mij gaat samen met mij de opleiding doen. Dus dat is voor ons natuurlijk hartstikke leuk. Ja. Samen en meekijken op de eerste rij, dat is spannend en leuk. Dat is wel heel bijzonder dat het zo verandert. Maar ook niet altijd makkelijk. Ik denk voor de bevolking die dus deze veranderingen nu zien, worden mensen toch wel een beetje van hoe moet dat? En alles is nu per computer. Hoe gaan jullie daar nou mee om? Hoe worden de mensen dus begeleid? Ik neem aan oudere mensen die zeggen, ja, je moet maar bloeduitslagen zien op de computer. Wat wordt er dan van jullie gedaan? Leggen jullie dat dan uit? Of is er iemand speciaal daarvoor? Er zijn gelukkig heel veel dingen die we kunnen aanbieden. We zijn sowieso aan de balie bereikbaar. Tussen 12 en 3 hebben we wel een eigen spreekuur, maar we zijn bereikbaar. Wij lopen rond. Telefonisch ook. Mensen kunnen altijd vragen stellen. En zijn het wat meer diepgaande vragen over de ICT, over hoe het op de app werkt of op de computer, dan zijn er ook hele mooie opties. Dat heet dan Helpdesk Digitale Zorg. En dan kunnen mensen naartoe bellen en die begeleiden je eigenlijk helemaal in het proces tot het werkt. En dan is het mooi dat je eigen dossier... Dat is eigenlijk stapsgewijs? Ja, stapsgewijs eigenlijk, hoe je de app op je telefoon zet. Dus deze? Ja. Okay. Ja, Helpdesk Digitale Zorg. Ja? Ja. Oké. En dat is een mooi hulpmiddel voor mensen om ermee te starten. En op zich zijn de apps niet heel moeilijk, maar het is wel fijn om naar wegwijzing gebracht te worden. En wij hebben niet altijd alle tijd of kennis. En daar heb je iemand die toch meer kennis van zaken heeft en die stapsgewijs de hulp kan bieden. Zijn jullie altijd te bereiken? Want daar hoor ik ook wel eens van, goh, ik kan ze niet bereiken. Wat zijn jullie tijden? De tijden zijn dan wel ingekort tegen vroeger. Nu kan je echt telefonisch ons bereiken tussen 8 en 12. En in de namiddag is het eigenlijk telefonisch minder of moeilijker bereikbaar. Voor spoed zijn we natuurlijk altijd bereikbaar. En twijfel je of het spoed is, dan bel je op. Wij zijn dan de eerste die kunnen zeggen, nou, het valt niet onder spoed. Het kan wachten tot morgen. Of we zorgen gewoon dat er een plekje is of er is een plekje vrij. En je kan alsnog komen. Want het is natuurlijk begrijpelijk dat niet iedereen kan zeggen, dit is spoed of geen spoed. Nee. Dus dat is een panieksituatie, kan al gauw toch gesust worden. En dan dan word je gehoord. En dat kan altijd. Ja. Maar jullie zijn eigenlijk de eerste schakel tussen de patiënt en de huisarts. Dus jij moet beoordelen. Op wat baseer je dat? Want dat lijkt me niet makkelijk. Nee, dat wordt tegenwoordig gebaseerd op urgentie. Ja? Wij hebben niks te maken met het diagnostiek. Wij gaan niet zeggen van, oh, dit is een blaasontsteking. Dat de diagnose stellen, dat is aan de arts. Maar wij kunnen door middel van vragen te stellen, de triage eigenlijk. De triage? Ja, erachter komen van hoe urgent of hoe dringend is deze vraag of situatie. En dat is dan onderverdeeld in de urgentienummer. En is het echt dringend, dan wordt er gelijk gehandeld. Is het niet dringend, wordt er gekeken naar de beste hulp die geboden wordt op dat moment door ons of door een afspraak te geven. Dus, want dat is natuurlijk ook soms wel eens een dingetje, dat mensen
zeggen van, goh ja, die assistenten die vragen het hemd van mijn lijf, die heeft er niks mee te maken. Maar dit is nu de achterliggende gedachte. Het is niet meer, als je vroeger binnenkwam, ik bel even de dokter op, ik ga wachten in de wachtkamer. Nee, dan kom je heel lang bekijken. Dat klopt. Jullie werken nu heel anders. Ja. En dat is natuurlijk helemaal in onze maatschappij. Hè? Het is een beetje zoals ze zeggen, je moet doorvragen zodat je een plaatje krijgt bij de situatie. En als je dat beeld kan vormen, dan kan je verder. Als een kind ziek is, dan vragen wij door en dan denkt de ouder in een panieksituatie van waarom wil je het allemaal weten? Maar als een kind op de bank zit en wit ziet en niet meer speelt, zegt dat veel meer dan dat je zegt, ja, mijn kind is ziek. Je moet het plaatje daarbij creëren, zodat je het verhaal compleet hebt en kan zeggen van, dit is me duidelijk, dit is urgent, dit is dringend. En zo gaan we dan verder. Maar die vraagstelling is eigenlijk noodzakelijk. Ja. In Sluis doen wij dat zelfs heel weinig, te weinig, naar sommigen hun mening, omdat Sluis wenst laagdrempelig te zijn. Wij zijn, ja, ons kent ons, een kleine gemeenschap, maar hoe groter de gemeenschap is, hoe belangrijker het is om toch die vragen te stellen. Ja. Kan jij nog iets vertellen? Wat is V-Care? V-Care, dat is een heel mooi nieuw telefoonsysteem die eigenlijk ook al een stapje op is naar het samenwerken met het geheel. Daar kan je zoveel mee doen. Je kan videobellen, je kan de telefoon overnemen van elkaar. Het heeft, via de computer kan je foto's sturen. Het werkt eigenlijk als een aanvulling op. Je kan niet alles zien op een foto of op een video, maar je kan soms wel al patiënten sneller helpen. En het tijdsbestek van de arts kan beter ingedeeld worden, kan korter gemaakt worden, dus kan meer patiënten zien op zo'n manier. Efficiënt werken. Efficiënt werken. Niet iedereen is zo mobiel of makkelijk tot in de praktijk te komen, maar kan wel geholpen en gezien worden. Het is een mooi systeem. Het werkt als een telefoon, maar het heeft veel meer. Ja, het is wel heel belangrijk. Adinda, kan jij uitleggen hoe jullie zichtbaar zijn? Hoe kunnen mensen jullie vinden? Sowieso, de vragen kunnen gesteld worden aan de balie en aan de telefoon, zoals het vroeger was. Maar we hebben een website, daar wordt ook nog aan gewerkt en vernieuwd. Daar wordt eigenlijk alles wel zo snel mogelijk opgezet. Bereikbaarheid, calamiteiten, laatst was het telefoonnummer ineens weg. Dat wordt wel daarop gezet. We proberen ook op social media er snel op te springen. Dus we hebben Facebook, we hebben Instagram. Dat is wel heel modern, hè? Heel modern. Ja. Dat is voor ons ook zoekwerk. Want het is toch een heel andere manier van social media gebruiken dan dat je in je vrije tijd doet. Maar het is wel zichtbaar voor mensen die zelf ook op social media zitten. Het bericht komt sneller aan. We hebben mijngezondheid.net. Dat is dan de app die ze op de telefoon kunnen downloaden. Inzicht in eigen dossier, eigen afspraken maken. Tegenwoordig ook verplaatsen en annuleren. Dus vroeger kon dat niet, denk een paar weken geleden zelfs nog niet. Maar nu kan je, als je het bedenkt van het is niet nodig, kan je je afspraak annuleren, verplaatsen. Je kan vragen stellen digitaal. Liefst geen spoedvragen natuurlijk, want het wordt niet constant gelezen en behandeld, maar op regelmaat van de dag wel. Dus er zijn veel mogelijkheden om ons te bereiken. Dus wel heel uitgebreid, hè? Uitgebreid, ja. Tot slot, eigenlijk heb je het al een beetje beantwoord. Dokter Slok gaat dus niet weg. Ik hoorde ook wel mensen zeggen van, goh ja, die arts gaat weg. Hij blijft. Eigenlijk wordt het een overkoepeld orgaan, een epicentrum. Kan jij de naam noemen hoe het gaat heten? De golfbreker is de naam van de koepel. Ja. Oké. Ja. Nou, Adinda, in het kort heb je heel veel verteld. Ik denk ook een heel stuk onrust weggenomen voor de bevolking hier in de buurt. Ik wil jou van harte bedanken voor dit mooie gesprek. En ik hoop dat de kijkers heel erg blij zijn met wat we hier hebben behandeld vanavond. En ik wens jullie een fijne nacht. Dank u wel.